vergeet ik nog haast het belangrijkste van het voetballen. Schemerskermis en school. Zo. Oh joh, best wel knap van mezelf, want ik ga altijd te vol mij, echt weer. Goh, Beppe, dat Beppe hier zo'n zin in had. Wat ben ik blij dat Beppe zo doet. Oh. Zie je dat? Goeiemorgen, en na je dag een nieuwe vlog. Vrijheid op de planning. Jelke en ik binnen morgen 10 niet trouwd. Ja, echt weer. En wij gaan een nachtje voort naar Zwolle. 2 dagen ben we daar en 1 nacht. Dus ik moet even een kofferke voor u, voor Jelke en mij. En ik een kofferke voor de Ben, want die gaan dus naar opa en Beppe. En opa gaat met zaken naar de voetbal 2-daagse. Dit ze vanuit de Broekster Boys, Broekster Wardenhaar. Dus daar maak ik nog wat sportkleding en wasspul en extra ondergoed en dat soort dingen. Ja, wij gaan dus een Rockabilly Festival organiseren. Nou weet ik dat er misschien subsidie beschikbaar wezen kan. Nou ja, dat kunnen we altijd bezieken. Dus ik zal even een begrutting maatje van de kosten die we in elk geval maatje gaan. Dus dat wil ik even doen. En aan nog even wat leuks met de band. Want, en ik ga nog nieuwe kleedjes voor Ildo en sokken van zaken hellen. Dat laat ik je hem even zien. Nou, deze. Die had Ildo al van de 3e keer. Maar nou, de eerste is de lidsworden vanzelfs. En de tweede, die zie je helemaal garten op de knibbels. Dus die wie gewoon een eind. Maar dit item, jongen, echt, is gewoon echt mijn favoriet. Ik hou sowieso van panterprint, dat weet je in zijn staan wel. Maar deze legging, dat is gewoon in mijn kast voor Ildo een must-have. Zaken had je in het verliezen wel een hemdje van hoorn en wel een shirtje, dat is echt die print. Het matcht gewoon vet goed oorbij, dus dat is echt een item die ik gewoon super leuk vind. Om dan toch in die print terug te gaan. Ik hoop je zat deze past, ik ben heel benieuwd. Dit is een bikinietje. Oh shit, dan hoe schattig. Check dit dan. Te schattig. Als je het haar ballenbuukje erin past. Zaken had je van een petje, dus een keer zo'n mooie matchy. Mooi blouseje. Nou, dan kun je dan zo. Mooi beeldkwaad. Nou, dat is toch cute. Mooi rakje, dat vindt ze altijd zelf ook wel leuk. Het begint ze spontaan te doen als je dat zo'n rakje had. Dus ja, dat setje. Zakken voor zaken. Wat verschillende soorten. Want ja, zaken die denkt dat er geen squallon had dat er naar de trampoline rent. Daar ben de meningen wat over verdeeld. Nou, deze bewaar ik maar even voor de vakantie, want die ben wit. Dus die krijg ik heel alles net eens. Maar ja, hij moest dus nodig weer naar je sokken haar. En ik zal zien om een paar makkelijke instaps gewoon, of klompjes, of ja, hij had trouwens wel klompen, die doet hem toch iets van kraks. Ik denk dat Jelke dat ik heel leuk vind, maar iets met hij makkelijk in kan en uit kan om op de trampoline, want hij mag eigenlijk net op sokken rennen, maar ja. Het even, hè? Hoe gaat dat? Ja, ik snap het echt wel, maar ja, het is net heel ideaal. Een hemdje, maar ja, ze nemen dat een soort bloemer. Het is een kwart broekje, maar dan echt een beetje, ja, voor de jongere mensen is maar. Zo. Dan sjuk ik al helemaal van met mijn paar strikjes in het hier of zo. Dat lijkt me heel leuk. Maar ik al hier even passen nog. Maar ik denk, ik neem ze net mee te shoppen, want nou, dat is gewoon, dan ga je het zwet in het hier. Ik pas het liever dan thuis even. Ik kan het altijd nog weer verombrengen of ruilen of zo wat. En ik hier deze nog. En ik heb van zaken ook nog een boxershort besteld, precies in dezelfde kleur. En ik PS wit gehakt, maar wat grotere hakjes, maar ik denk dan, nou, het is wel leuk te winnen. Ik ben er helemaal content mee. Ik maak het, nou, ik denk dat ik het jong of zo, of mijn mannen, als ik ga even douchen of in een badje gewoon, dan pas ik dat even. Mooi skin erin, zonder plakhandjes en zo'n tussen de tjen. Even passen. En dan kan ik het altijd nog ruilen. Maar ik hoop echt dat dat panterprint bikinietje past. Want het lijkt me zo cute. Nou, dat is dat. Ik zal even als eerste spul van de Ben kleerziekje. Wat mijn opa en Beppe maat. Dan is dat mijn kleer. En nou ja, van Jelke meer. Ik bedoel, wij gaan maar in je nachtje voor. Dus ik hoef het heel vol mij. Dus dat had ik zo bilken zag. Maar van zaken wel even. Omdat ik te sporten hier. Dus... En ik heb geen idee hoe er waarde wordt, want het gaat je zo snel heen. Dus ik moet zowel lange kleren als korte kleren met mij aan. Dus ja, ging ik even op ziekje. Ik begin met de cover voor de Ben. Nou, en
dit had ik hem voor me nog net chillen, maar Jelkse mem, Beb Sjoukje, die had echt sidescotters gehaakt van Ildo. Check dit. Echt super schattig. En dan ga ik dit riemke er sabie om. Kousjes om. Het zit haar echt zo poppig. Ik zal zelfs een fotootje en dan let ik het hem alleen een keer onder. Maar echt zo cute. Dus als het een beetje mooi waar is, dan kies die mooi aan haar als jurkje echt. En dan gaan we de kousen mooi heen, roze schoentjes. Dus ik denk dat dat wel kan. Pyjamaatjes, extra setje kleding, pampers. Sportkledingzaken, ondergoed en pyjama. Dan zit ik nog even... Oh ja, de jassenhak. Je weet het maar nooit. Zit ik nog even de kledingzaken. Een lange broek met iets en een korte broek met iets. Want ik ga wel sportkleding, maar je moet ook even gewone kleding aan. Nou, voor de zekerheid nog een sportoutfit, een kinderkiezen. Hij komt altijd krekt, maar krekt werd er nog 10 hard. Nou, en als lange kleding vooruit, een trainingspak. Ik denk dat we dat wel lekker vindt na het voetballen. Nog een kwart outfitje. Tja, printje, zei ik al. Zaak had dus nog een hemdje in die panterprint. Ik vind het zelf ook prachtig panter, dus het had er van Simum. Zo. Nou, maak alleen nog even een paar doekjes van Bepper. Doekjes maar. Nou, even ben ik dan wel compleet. Ik heb dat de koffer in. Vind ik nog haast het belangrijkste van het voetballen. Schemerskermers en squam. Net vierde, memke. Misschien nog even een flessen van zaken met er wetter in. Dat is wel handig, denk ik. Zo. Want je gaat net zien om zijn hier te doen naar het voetballen, denk ik. Naar het douchen. Ja. Ja, tevreden. Nou, zo. Mooi liedje kofferke vol. Nou, ik denk, we doen gewoon de lange broeken aan. En anders maak ik dat even omswitsen. Dat de lange broeken in de koffer komen en dat we de korte broeken aan doen. En ik ga nog een lidsplakje van mijn make-up tasje. Net onbelangrijk. En ik dacht misschien nog even wat shampoo spul. Zo. Oh joh. Best wel knap van mezelf, want ik ga altijd te vol op mij. Echt weer. Ik ben er echt super slecht in, maar ik vind het toch wel knap van mezelf. Zo. Koffertjes klaar. Ik ben tevreden. Ik kan die aan de kant rollen. Zo. Hoppatee. Zo. Dit wil ik nog even bij Ilda passen. Joh, het is mooi. Dan zit ik nou even bij een begrutting dwaande. Wat voor onkosten, maar wel je maatje. Er komt altijd heel wat begin iets organiseren. Maar ik vind dat altijd wel heel leuk. Dat lijkt me wel steeds maar. Dus ja, ik zal eens even alle kosten passen bij Del. En een indicatie maar of opvreten bepaalde kosten. Wat dat kosten gaat. Nou, ik kan denken aan kosten voor de band. Een wc-wijn. Er moet eten komen, de meesten met wat eten kennen. Nou, doen we dat zelf of laten we er even komen? Ik denk dat we er even komen laten. Er moet plakwezen werd de bandleden even uitrusten in een soort VIP-ruimte, een chillruimte. Daar moet ik wat eten en drinken. Dus ik zal alles even inventariseren. En even een prijsindicatie maatje. En het zou heel mooi wezen als we een liedje vergoeding krijgen vanuit de gemeente. Want het is ook voor jong en oud en voor iedereen. Dus dat zou heel mooi wezen. En anders gaat het echt terug, maar wat het net probeert, dan krijgt het echt net. Dus ik ben een beziekje. En dan kom ik aan zo bij een want al die cijfers hebben we een vast net happy van. Nou, ik ga een beetje een indicatie maken van een begrutting. Wat ik denk wat we sowieso nodig binnen. En nog wat dingen die ik wel opvreten maat. Zoals een wc-wijn en dat soort dingen. Er zit hier wel wat bedragen bij, maar het maakt wel even precies wat aantal meesten wat er komt. Dat is lastig, dat weet je van tevoren net. Voor de rest heb ik nog wat dingetjes die staan nog hier, maar dat wil ik even nog lezen. Of het wel of net neder is. En misschien dat de orenmeester van de stichting of van de groep, de crew, waar mij wat organiseren, die nog wat weten. Maar ik denk dat ik wel aardig compleet ben, dus dat is klaar. De bandjes ben bij mijn mem, dus ik denk dat ik daarin een takkeurie met de nieuwe kleding van Ildo. Misschien
Nou, kijk, een paar extra handen. Ik heb bij Ildo even passen en dan kan ik het nog ruilen en zo wat. Ik wie eens wel benijd, want nou ja, zei je zeggen, heb ik kleintjes van Ildo, ik had een paar zakken van zaken, maar is dat bij Jim extra? Als je nou ja, jongens en famkes haar, of alleen de famkes, maar dat je vooral je volle meer keepje en dat er volle meer keuze is dan van jongens. Ik bedoel, bij jongens is het een broek en een shirt en een trui. Dat is het. Maar bij vrouwen is het natuurlijk en een leggingje en een broekje en een rokje en een jurkje. Dus ik wie voor benijd. Is dat bij Jim extra dan maar meer voor de vrouwen helje dan van de jongens? Laat het me weten. Hey Wiefke. Oh, is toen een mooi rinkje. Wauw. Doe ik? Ja. Hey, bist u hier van K3? Ja. Dan zijn we een mooi dons van het aantal letters even shit. Shalali, shalala, shalali, shalala. 10.000 luchtballonnen kleuren de hemelblauw. Wat draaien? Oh, wauw. En ja, nou zoek die klein heel passen, maar ik geloof dat is nou wel wat plak best, hè? Best een beetje plak? Ja. Dan gaan we eerst maar goed poetsen, denk ik. Of een andere keer. Kijk. Samen net in een nieuwe kleren. Nee, dat kan het. En wat had deze vrouw hier bedaan? Let me eens even zien. Oeh. Wat ging je... Is dit het? Nee, dat is een mukke. Oh, dat is een muk. Hier, zaken en rollen van. Oh, is dat zo? Ja. Nou, vertel eens even. Wat ben we onder het meidje? Cookie dough. Cookie dough. En wat houdt dat in? Dat is dat is deeg. Deeg? Dat is niet de chocolaatjes. Van die chocolaatjes. Oeh, Ja, de chocolade. maar wat Maar ik wil een prouwen die wel goed binnen, want daarom is het verkeerd. Het is wel schande wezen, toch? Ja. En dan wat een zoeken erbij. Ja. En dan wat het allebei de. Goh, Beppe, dat Beppe hier zo'n zin in had. Wat ben ik blij dat Beppe zoekt dan. Ja. Wat ben ik blij dat Beppe... Oh, daar. Sorry? Oeh, ik moet er net aan denken met, maar al die green maar daar. Ja, is voor mij dit is lekker wat drukker natuurlijk, hè? Dit valt wel een beetje te hard. Oh ja, en Maar straks zullen we er een doekjes misschien. Zij is sterk. Maar ik ben blij dat ze het bij ook Beppe in een doet. mix. Wauw. Oh, dat roept echt lekker. Dat roept echt heerlijk. Maar is dit nou bakken of is het zo, Pieter? Dat is zelf, dan is het zelf in. Ken beide. Ja, dat is geen aaitje. Oh. Want het is Dus als je denkt van het wordt niet te lang, dan is het zo. En dan is het nog even niet open. heel scherp net iets. Oh, ik ga hem van Mikkeling in hier opknippen. Dat is stil, hè? Hoe dit? Heel lekker. Nou, ik ben aan benieuwd naar het resultaat. Zit er lekker in. En wij zoen de jongens wezen. Boeten. En wat zoen zo'n dwaan wezen. Oh, waar ben ze nou? Waar ben ze nou? Ze zijn aan het voetballen natuurlijk. Alleen nog, wat is er met de bal gebeurd? De bal leidt in het water. Ons maar even een hark of zo op zitten, jongens. Of een stok. Ik denk iets heel langs, want hier lijkt best wel 4 voet. Wie het leuk op squale zaken? Ja. Wat gaan we die in? Weet ik niet meer. Altijd hetzelfde. Weet ik niet meer. Ik zet even een bakje koffie van. Lekker. Oeh, je hebt hem kleer. Maar ik moet je proeven? Ja, jawel. Oeh, dat is wel lekker. Ja. Ja, en ondertussen ben ik Ildo haar kleren aan het passen. Wat vind je van Ildo haar nieuwe bikini? Oh, leuk. Oh. Deze past. Toppie. Nou, let eens zien, Ildo. Doe eens een rondje draaien. Draaien. Oh, dat vind ik wel heel cute, hè? Oh, heel mooi. Goed, kut. Dit is bij de Oh ja, heel schattig. toch misschien wel een roer. Tja, let maar aan Beppe zijn. Maar zei ze Beppe. Zit heel mooi. Beetje stoerder, hè? Ja, dan was nog even net om die fiets meest aan wat gaan. Eerst maar die kleding inpassen. Net heel bijzonder, want we zijn ons kindertje. Ja, maar dat jij trekt me, hè? Want brulmeidje binnen, maar het denk weer opred weer. Wat zei Beppe? Dat mij mezelf doet? Ja. Dat is wel goed bedacht van Beppe. Lukt het wat? Ja. Wat stink je mooi handig, net? Je maakt best grien dan net. Ja, heel flink van je, super. Net een ruutjes, vind Beppe net grappig. Ze komt zo weg. Zie, daar komt Beppe alweer op. Zie. Daar komt ze. Yes! Wat bist u aan het verven? Wat is dit? Vroeger
vogelschrik. Een vogelverschrikker en een vogeltje. Ja. Die mag daar net komen. Nee, als je dan komt rond eten, dat mij niet. Maar je mag even op het hekje zitten. Dat mag wel. Mooi hè. Wat maken ze? Oh, du hast een hinder. Wat zei een hinder? Hihi. En een ko. Boe. Ja, die ko zei boe. Oh, en weet je wat voor kleurtjes er ben? Green. Is dat ik zei ze? Green. Kim. Blauw. Nee. Zeg maar blauw. Nee. Red. Geel. Green. Zwart. Nee, dat Dat is red. Ja, zeg maar red. niet. Red, goed zo. Welke kleur doen we? Daar. Blauw. Wauw. Van mij best wel meer met de verf bezig dan met het verfje aan zich. Maar goed dat er net zo volle verf op zo'n plaats zit. Dat is wel ideaal trouwens. Hè? Mooi. Is je bij me helpen? Dan doen we. 3. Green. 3 en shit mooi. Yes mooi. Dan je krijgen wordt. Oh, ik zie het krukje krijgen. Tja, het jas wordt green. Hallo. Koek koek. Yes green. Daar ben je. Wat mooi. Nou, Ja, nou kijk zo. Ja, wat in bed dan maar, jongens. Lekker green, hè? Heerlijk. Ja. Zo, mooi hè? En zaken had wat moois maken op squallen. Met zijn toekomstige hoezen. Heel. En dit wie een. Wat zei je nou? Een kabelbaan. Ja. Een kabelbaan in het huis. En dit wie in de morgen? Maar als dit je morgen bij. Ja, hier en nacht denk ik. Nou, maar we dat nog een kraammeidje. Nou jongens, ik ga hem hier bij mij dan. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden van op je tablet als telefoon. Om het naar je chillvlog. Hey hoi! Loos, ik nog doe je Cesar? Zeggen we dan. Hey hoi! Een lijf is